De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. Toen Jezus vernam dat Johannes was gevangen genomen, week hij uit naar Galilea. Met voorbijgaan echter van Nazareth vestigde hij zich in Cafarnaum, aan de oever van het meer, in het grensgebied van Zebulon en Naftali, opdat in vervulling zou gaan het woord van de profeet Jesaja. Land van Zebulon, land van Naftali, liggend aan de zee, over Jordanië, Galilea van de heidenen. Het volk dat in de duisternis zat, heeft een groot licht aanschouwd, en over hen die in het land van doodse duisternis gezeten waren, over hen is een licht opgegaan. Van toen af begon Jezus te prediken en te zeggen: bekeert u, want het rijk der hemelen is nabij. Eens toen hij zich bij het meer van Galilea ophield, zag hij twee broers. Simon, die Petrus wordt genoemd, en diens broer Andreas. Ze waren bezig het net uit te werpen in het meer. Het waren namelijk vissers. Hij sprak tot hen: komt, volgt mij. Ik zal u vissers van mensen maken. Terstond lieten zij hun netten in de steek en volgden hem. Iets verder zag hij nog twee broers. Jacobus, de zoon van Zebedeus, en diens broer Johannes. Met hun vader Zebedeus waren zij in de boot de netten aan het klaarmaken. Hij riep hen en onmiddellijk lieten zij de boot en hun vader achter en volgden hem. Jezus trok rond door heel Galilea, terwijl hij als leraar optrad in de synagogen, de blijde boodschap verkondigde van het koninkrijk en alle ziekten en kwalen onder het volk genas. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, welkom hier in de Sint-Jozefkerk in Deurne op de derde zondag door het jaar. Vandaag valt het evangelie uiteen in twee delen. In het eerste deel krijgen we een tijd- en plaatsbepaling en de roeping van de eerste leerlingen. En het tekstgedeelte sluit af met wat we tegenwoordig een functie- of taakomschrijving zouden kunnen noemen. Jezus staat nog aan het begin van zijn openbare leven als Messias en Verlosser. Hij trekt rond als leraar, verkondigt de blijde boodschap en geneest zieken. De tijd- en plaatsbepaling. Jezus heeft zich gevestigd in Cafarnaum, aan het meer van Galilea. Johannes de Doper is juist gevangen genomen. Er is direct gevaar voor Jezus en zijn leerlingen. En ze zijn dan ook uitgeweken vanuit Judea naar Galilea. Daar zijn ze, zoals de evangelist verhaalt, onder de heidenen en de ongelovigen. En we horen een tekst uit het boek van de profeet Jesaja. Een van de boeken trouwens van de Joodse Tenach, die de komst van de Verlosser aankondigt. Er is een licht opgegaan onder het volk dat in duisternis zat. Jesaja staat nog in de traditie van het oude verbond en wordt ook hier aangehaald om de oorsprong van Jezus aan te geven. Jezus begint dan zijn prediking met de oproep: bekeert u, want het rijk der hemelen is nabij. Er is licht gekomen over de volken die in het duister leefden. Het is opmerkelijk dat de prediking van Jezus niet in Judea plaatsvindt, onder de Joden, zijn eigen oorsprong, maar onder de ongelovigen van Galilea. Blijkbaar zaten de Joden zo vast aan hun wetten en vooroordelen dat ze niet in staat waren om het door Jesaja voorspelde nieuwe licht te zien. Ze zagen Johannes de Doper als een bedreiging en gooiden hem in de gevangenis. En Jezus heeft dus blijkbaar ongelovigen nodig om zijn boodschap van liefde en vergeving over te brengen. Volgens de statistieken van onze tijd zijn er in Nederland meer ongelovigen dan gelovige mensen. Je zou daar wat mismoedig over kunnen doen en denken: het wordt steeds minder. Zou het nog lukken om het geloof in onze streken overeind te houden? De evangelietekst van vandaag zou ons kunnen bemoedigen. Juist in die omgeving is prediking vaak het vruchtbaarst. Voorwaarde is dat we ongelovigen niet afdoen als onverschillig.
Er zijn enorm veel mensen die zonder geloof het goede doen. Ze hebben oog voor medemensen en goed samenleven. In het tweede deel horen we hoe Jezus zijn oproep tot bekering in de praktijk brengt. En het gaat hem ogenschijnlijk makkelijk af. Lopend langs het strand treft hij eerst de broers Petrus en Andreas en even later Jacobus en Johannes. Hij roept ze en terstond laten ze hun werk uit hun handen vallen en gaan ze achter Jezus aan. Het is nogal wat. Zo ben je met je vader en je broer aan het vissen, zo ga je achter een onbekende rabbi aan. Zouden ze er wel over nagedacht hebben? En hoe zou die vader eigenlijk gereageerd hebben? Toch doen ze het en de rest is geschiedenis. De oproep tot bekering is vandaag de dag nog steeds reëel en actueel. Het is lastig om onze vooroordelen en misschien ook wel ons verleden los te laten en ons te richten op God. Toch is dat de kern van ons geloof. Wat antwoorden wij als Jezus ons oproept de blijde boodschap te ontvangen? Kijken we naar wat ons nog bindt? Of kunnen we ons ook al vrijmaken? Of zeggen we, nee God, ik heb het veel te druk met vasthouden wat me tot hiertoe is toegevallen. De eerste apostelen laten zien dat er vertrouwen nodig is om te zeggen, God, hier ben ik. Neem me zoals ik ben en maak me tot visser van mensen. Laat me goed doen zoals de Vader mij geschapen heeft.